Goedemiddag allegeren. Welkom bij Dynamiek in Gariep. Je bent vanuit Unicumplein en de zinneskind. Daar ben we hier gebleven mee. Want we in de partytent al klaar zetten, want we hadden mooie verwachten. Maar het valt mij. Maar even nog een klapje. Gariep is het dorp van Klaas en Gosse Koopmans, Pieter Pander, Pier Veddema en Jan Hoosteens. Het thema van jou is dan ook cultuur. Maar ik werd een culturele lekkernij van uw kok Jochem. Jochem, wat maakt het goed? Een schilderpalet met verschillende Friese season, zit ze. Nou, speel ik er nog mij ik in cheese, maar voor de cheese-liefhebber is het vanzelfs een weer delicatesse. Je wil oornijd nice van jou. Klaas Koopmans shot in de toekomst net meer vrij uit het veld met zijn nieuw kunstwerk van de centrale A-zone. Het standbeeld van Klaas Koopmans, maakt door Klaas Ram, is met 3,62 meter correct net heeg genoeg om over het nieuwe viaduct van de centrale A te zien. Er ben no plan om het standbeeld van Klaas Koopmans met 2 meter te verhegen. Nu nog wat over de stellerij van Tiesje bij de Spar in Gariep. De politie had een signalement van een man. Het is een man van om het 30, zo'n 1,28 meter lang en die had een snor. Altijd tenminste zijn eigen is. Een Nederlands uiterlijk. Op meest meer wetten kennen ze de politie in Burgenbelgië. Mij kwatten we je voor het derde keer een keertswedstrijd houden. Dat is al bijzonder omdat Gariep boeten de keertshoeken leidt. En dan zult ik naar Snijn wezen. Wil sportwethouder Doeke Fokkema, zowat de enige keertser van Gariep is. En die is ook nog van het CDA. Dat net één begreep er wat van. Het orgel van Bakker en Timga in de Peterskerk krijgt een mediumsluiting. Orgelist Jan Kobus is na 42 jaar eindelijk mijn pensioen gegaan en zit nog hele dagen achter de computer. Door de mediumsluiting kan er het orgel nog van zijn iPad bespelen. Jan zal aan voor u spelen, maar dan net op de iPad. Jochem. Een cheesepalet. Ja. Wat maakt me daar nog bij vaststellen? Wat kerst hij daar voorspellen? Nou, ik een beetje mijn thema van jou, Ja. mijn keus. Dus ik dacht, ik broek het schilderspalet van Klaas Koopmans. Dit is het schilderspalet van Klaas Koopmans. Daar doen we verschillende soorten Friese cheese op. En dat zullen dan straks dus gasten, die zullen daarvan proeven. En nu is het zo dat je kan cheese als voorgerecht broeken, als hoofdgerecht. Maar ja, dat zullen we straks verder, wat ik daarmee doen zal. Nou, tegen dank. Sakse krekkel onjoeg binnen er heel wat bekende kunstenaars in Gariep, West, die je wennen hebben. Maar ook op recreatief niveau wordt er een heel protte on kunst en cultuur dienen. In de volgende reportage kom je meer over het Garieper culturele leven te weten. Goeie, wij ben hier van Dynamiek in Gariep en wij zijn gek op cultuur. We zijn hier bij de culturele hotspot van Gariep, het Geerhuis. Nou, zullen we zien wat je te krijgen is. Wat zal je hier beleven? Ik zal even naar de toneelrepetitie. Toneel, en wat zul je dan precies bij daarna? Even repeteren hè, voor het volgende stuk. Och geen, wat voor stuk doe je, Zinderen? Ik zal het even snel hebben. Nee, we zijn correct begonnen. Ik ben benieuwd. Verrek, dat had ik natuurlijk heel let. Dan mag ik het ophelden. Nou, dat is ik wel wat. Je dat altijd zo? Nee. Met alle leden. Nee hè, want we moeten wel bijwijzen, want we hebben geen ledenstop. We hebben wel overmolen en overvrouwen. Goed, raak. Ontje. Wij zal maar een bentje dan. Nou, goeie. Goeiemorgen. Maar gewoon een flesje bier. Een flesje bier? Nee, dat is eerste bediend man. Nou, wat dan? Ja, koffie of thee of zo. Nee, dan moet maar een portie cultuur. Wat is je cultuur? Ja. Of dan mag je hier aan het werken, dan mag je af. Boppen werden af in de kuddezaal. Nou, maar dan hebben we een shit. Maar goeie. Ik zit hier bij het cultureel erfgoed van Gariep. Wat doe je dit al lang, dit mooie basblazen? Nee, ik doe dit nog zondag hier. Zondag hier. Ja. Maar je kun je gewoon wat ledenbroeken, net? Die komt achtsten. Oh. Ik ben even aan het repeteren. Nou, zo. Zo, dat ik laatst een repetitie had, dan ben ik... Oh jeetje, het is Tommetje, het is je geen zang. Wat maar studeren? Ja, dat weet ik niet. Nou, jongen, maar even verder blazen. Ik zal wel even verder de cultuur snuiven. Ontje. Nou, goeie.
Nou goeie, Ja, wat ben je hem niet mooi aan het damien? ja, sorry, maar dit is geen damje. Dit is schaken. Oh, dus. En weer een hele mooie naam. De Lietse Pion. Nou, doe maar. Maar juist er iets kaak ik al op televisie. Ja, maar dat lijkt meer op volleyballen. Hier hebben we daar geen last van. Sjoeman, er zit nog niet in te schilderen. Goh, dat maakt ook zo. Wat heb je hier bij? Nou, ik ben aan het schilderen. Nou, dat shirk ja. Ja. En hij wil dat soms echt schilderen. Nee, dat is van een van de bekende grieper schilders, van Jan Hoogstins. En hij zie je nog verder mooie schilderijen hingen. Ik Nee, ben hier beneden nog. Ja, daar hing het nog een schilderij van Klaas Koopmans. Ik een hele bekende grieper schilder. Dus misschien willen we bij ons clubje van een van de bekende... Ligt het er al haast op nou? Nou, dank u wel. Nou, hier ben je nog culturele bezigheden. Dus er hartstikke wat van maken? Zeker. Ah, hij doet toevallig met een toneelboekje, jongen. Ja, dat weet je nou. Dat had ze vorige week leren leren. Dat had ze van de week net leren, maar. Nee, maar dat heb ik net deden, jongen. Ik improviseer wel wat. Ja. Ik heb wel wat uit de hollen. Ja, dat kan ik. Nou, jou nog maar een pilsje, jongen. En jou, deze kwast ik maar wat. Klinkt goed. Zeker waarschijnlijk niet in, maar wat zei ze? Neem ik even. Ja, dat kan er ook wel net. Ja. Nou, Proost. Jo zocht ik op maat van kunst en cultuur en er van alles in griep te dwang. Nou bij mij aan tafel een zoon en dochter van twee kunstenaars die Gariep cultureel op de kaart zetten ha. Jappie Hoogsteens, zoon van Jan Hoogsteens en Jetske Bies Koopmans, dochter van Klaas Koopmans. Welkom. Jappie, hoe is het nou om zoon van zo'n bekende kunstenaar te wezen? Nou ja, een bekend kunstenaar, dat is het net zo dat ik je door de strijd erin uit de zoon van. Maar het is natuurlijk wel zo dat wij grootgebracht binnen met kunst, muziek en cultuur. En dat is natuurlijk wel een bepaalde rijkdom die je meeneemt in je verdere leven. En nu je wat ouder binnen, nou vind je het wel mooi dat je dat vroeger als bij een mij kregen had. Want doe je er zelfs nog wat mee? Met kunst en cultuur? Schilder je of doe je wat met muziek? Of? Ja, nou wij hadden als band dat al je wel in meer of mindere mate een beetje meekregen. En zelf had ik er vroeger ik wel wat aan die tekenen. En ik ga bij het korps zitten. Maar dan op een gegeven moment dan gingen de interesses ik wil eens wat de andere kant uit. Dat op dit moment ook er niks meer aan. Oké. Jetske. En hoe is het voor die om een dochter van de bekende Klaas Koopmans te wezen? Nou, dat we zelfs als band hier er net zo volle ideeën hoor. Maar hoe ouder je wordt, hoe meer je daar hoe naar begint te denken. En ik moet zeggen, door de jaren heen krijg je daar heel tijd meer bewondering voor. Want je is letterlijk bekend worden, toch? Of? Ja. In het begin wie dat alle jaren wat regionaal. Jaren daar een uitstalling. Maar later, in de jaren 80, eerder wat bekender worden. En kon er ook wat meer verkeerpje. En doe kon er direct van bestaan? Nou, dat nog niet. Dat nog net. Nee. Nee, helaas niet. Nee. Jappie, die heid wie een singulier man. Dat maakt wel eens moeilijkheden opleveren. Ha. Hoe gang je hem daarmee om? Nou ja, zij bij wel een mensen met een eigen visie op de dingen. En ja, dat kan natuurlijk wel eens leiden tot heftige discussies. En dat dus men proberen daar dan vanzelf wat te dimmen vanzelf en om de vrede wat te bewaren. Maar ja, dat lukt ik altijd maar amper. Ja, een lietse anekdote misschien zo van, dat ik dan op een legere squallen zie en we hier een geschiedenisles aan. Vaderlandse geschiedenis hiette dat aan. Dan vertelde de meester hoe de oranje is en hoe de geschiedenis. En dan kwam ik thuis en dan vertelde ik dat. En dan werd al gauw zo, dan kreeg ik bij geschiedenisles van uw heid. Ja, maar dat zag weer dat net en dat leidt wat oors. En zag hoe het wie die oranje is net. Ja, en dan weer het weer een heftige discussie. Ja. Dus soms wordt het wat moeilijk, ja. Dus dan ben je weer terwijl hij het verder op voeren. Ja, maar Ja. dan is het wel zo, als je dan zelf groot bent en volwassen, dan zeg je ja, het lijkt toch een beetje oors. Het weer net master, maar het wie hij die gelijk hier. Jetske, die heid hier was last van spanningen. Hoe waren er in griep op reageerd? Nou, door de meesten waar dat net altijd een goed opvetten. Je hebt iets wie het zo dat de meesten dan al gauw zijn, die man is gek. En ik weet nog dat we bij ons thuis
het wordt gek net in de molen nemen mochten. Want dat was daarmee verbonden zelfs. Dan is het wel apart dat er nou een standbeeld van Jim Heid, je boetengriep staat van die, nou, lekker maar de gekke koopmas. Dat is ik zo. Dat is een geweldig eerbetoon. En daar ben ik tegen grutskop. Nou, dat kan ik me vaststellen. Tegentank, nou ja, dat je hem verhaal zou vertellen woon. En wie hoop je dat we in de tank een heel wat van de schilderijen van hem had geneertje mij. Ja. Maar ik misschien even de aandacht. Ik ga nou wat op zolder voelen en dit ligt me over touw dat dat nog wel wat wurg is. Ken jij je mening daar even over, Jan? Meneer, dit lijkt op mij een replica van de Italiaanse schilder Bragolin. En ik denk dat het 1 of 2 euro wurg is voor het haardboet dat het opplakt is. Maar het lijkt op mij verder lijkt het mij net volle wurg. Je moet ophouden, dus het is niks wurg. Nee, misschien had het voor jou emotionele waarde, maar het is net volle wurg. Nou, dat is ik, nou, ik neem het eerst mee. Nou, dat valt me raar hoor. Dat blikt niet eens Nou, tegen dank. Jongen. Maar wat mag ik verder met Jochem? Jochem is al druk aan het zien snijden. Hoe gaat die Jochem? Ja, dat gaat best zitten. Ik ben al met de palet met season aan de gang. En ja, het is, ik hier verschillende Friese season. Onder andere nagelseas, dat is een belegen seas van 4 maanden oud, 40% vet. Ja. En dan hebben we een guided seas, die is 8 maanden riepen. Er zit een guided seas, hoe langer je het riepje, de meer kroon erin komen. En dan ga ik hier nog een skipper seas. Die skipper seas is eigenlijk een diverse seas, zonder kwast. Deze seas, er komt stremsel bij en dan is het al een beetje zout. En dat is eigenlijk heel lekker te eten op een stukje ragbrei met wat peper. Of even met de pepermoenen en een beetje zout. Dan heb ik nog een riepenkrieten. Ja. Daar wie ik nou krijg met ontsnijden. Deze riepenkrieten, die is, er zit 3 verschillende kronen in. Zoals... Jochem, we moeten verder. Doe snijst nog wel een verder? Ik snij je verder en dan we komen aan bij die straks bron. even zien Ja. hoe het oude rent. Ja? Dan gaan we nu verder met muziek van Jan Kobus. Jan Kobus is hier meer dan 50 jaar wargelist in het Sjerken. En hij is begin april eerder met pensioen gegaan, want hij is meer dan 41 jaar had er muziekles doen. Je zal nog een stuk voor u spelen van Louis James Alfred Lefebvre Wely.
Jan, tegen tank. Ik van klassieke muziek maar in griep wijzen. Nou, hier rond tafel twee mensen die net oorspronkelijk uit griep komen. Ik ga hier aan de ene kant van mij Barend Kootstra. En aan de andere kant Michael Joesse. Hartelijk welkom. Barend, hoe bent u hier in griep te lonen gaan? Ja, dat is eigenlijk zaakkaam van. Ik zie het in de auto, zit ik op squallen. En daar kwam ik een vankertje in. Oh, ja, ik dacht van, goh, nou ja, dat moet maar eens wat worden. Dus ja, zei ik dat kwam. Als ik weet hier dat ze uit Griepwijk kwam, dan hiek ik alles een keer een uitdacht, ja, maar. Was dan? Ja, want in de West-Rijnen werd het al wat een padslag volk. Dat Nee, moet maar dan wel een oorskakeling wijzen dat je in het van de griep te lonen gaan. Nee, maar ik kom eigenlijk net uit de Streenwijk, hè? Ik kom uit de Heidewijk. Overzee. De Heide, en wat is het verschil dan? Dat is het boert. Dat is boer. Aan de ene kant is het boert de Wieseler Heide en aan de andere kant is het boert de Westreen. Maar Aha. mijn komt van de Westreen. Oké. Maar hoe best hij mee omgaan met dat verschil? Want het is wel wat een mentaliteit, of? Ja, nou ja, Claire, ik ga een griezelig prutte steun ik gewoon van mijn zwager, die ek import is. En die had me ook griezelig bot geholpen om toch, ja, je moet het wel wat oor je heen komen laten. Hè? Je moet er net altijd denken van, nou, zo wil ik het hebben, maar ja. En je moet ook een beetje jezelf blijven voor zelf. Ik denk dat dat wel heel wichtig is. Ja. U komt uit Wit-Rusland. Ja. En hoe bent u hier in Gariep gekomen? Ja, ik 9 jaar geleden kwam naar Nederland vragen asiel. Ja, eerste 3 jaar ik gewoond in Leiden. Straks 6 maanden gewoond Noord-Brabant, Avoschaik. Ja, laatste 6 maanden ik woont Sint-Anna Parochie asielcentrum. Straks ik gekregen status onbepaalde tijd asiel. Gekregen chaos in hier Grijp. Maar u hebt dus overal gewoond. Maar waarom bent u gevlucht uit Wit-Rusland? Want het is heel wat om je eigen huis achter te laten. Ja, ik had veel problemen met politie, autoriteiten. Ja, ik had grote business. Ja, maar in Wit-Rusland communistische regime, ja, mijn business pakken, ja. Dus eigenlijk door de corruptie bent u uw bedrijf kwijtgeraakt? Ja, corruptie, dat is niet alleen corruptie, dat is naturaal criminaal Wit-Rusland. Ja, chef politie, chef criminalen, ja, dat is echt moeilijk. En hoe bent u hier opgevangen door de Gariper gemeenschap? Ja, hier Gariep, ja, dat is eerste tijd Gariep echt moeilijk, ja, want daarom moeilijk. Dat is geen begrijp Nederlandse taal, geen begrijp Friese taal, ja. Moeilijk, altijd moet vragen, tolk, ja, nu. Ja, beetje begrijp, beetje beter, ja. Maar u bent nu echt helemaal in de gemeenschap, en, want u zit ook bij de kerk hier, hoor ik? Ja, ik... Kerk, ja, nu ik niet loop naar kerk, daarom ik heb rug, mijn rug is pijn, ik kan niet veel tijd zitten. Okay. Ja, maar ik heb goede contact met Nederlandse mensen, wat bewoners dat is echt belangrijk, ja. Nou, dank u wel. Hartelijk dank dat u uw verhaal wilde vertellen. Barend, hartelijk dank het studieverhaal vertellen, Woest. Dank u wel. Dan gaan we nu naar Jochem daar. Jochem. Nou, Best wat kleer. Ondertussen zit ze hak het gerecht kleer en ik zal even uw gasten, uw rus, die zal ik even pruwen laten. Ja. Ik weet net dat er Nou, het ziet er heel mooi uit. Ik zei ze krijgen dat geen cheese maar het ziet er nog wel heel lekker uit. Het valt best wel mij, hè?
om even zo'n hapje sies te eten. En het mooie van zo'n sies is, zo, je kent het als bottelhapje doen eens even met een glasje wien. Maar het is ook mogelijk als tussengerecht of even als voorgerecht. Ondertussen dek ik even de tafel. Dan kan je even, alsjeblieft. Behaal ik even, jongen. Mag je niks van betalen, jongen? Dat is de eerste keer dat ik wat van Garieper kreeg. Oh, ja. Dat gaat ik graag. Een glasje winkraam ook nog voor mij. Nou, we gaan Sjoerd weer in cultureel Gariep verdiepen. En kunst en cultuur is heel wichtig van een dorp, want het jouwt een dorp kleur. Dat is ook wel wijn, hè? Zo mooi vooral wij, want mooi een CO2-neutrale uitsturing. Hoe we dat doen, dat zul je mooi wij. Ik zou zeggen, vooral mooi wegje, want mooi weer een hele spectaculaire aflevering. Je achter me gaat wat mis, maar dat wordt heel professioneel door de beveiliging oplost. Goeie joen en ontmoet.